Is jij die man? Dat ik... Ik hoor deze bliksem. Ja, hij is inderdaad een bliksem. Ja, ik praat. En dan praten we ons wacht. Zo, wat gaan nou aan? Jullie al twee schuldig? Ik aanvaar niet wat hij gezegd heeft. Hij is een bitch, een leenaar en een hol. Ik denk dat jou dat jij zo gaat laten gaan. Wacht, ik is nog niet klaar, sorry meneer. Maar, Kijk eens zo, hoe verwacht jij, ik moet zo met een fake vrouw leven? Ja, ze is nog niet dat mijn hoofd te zijn niet. en nee, dat is. Dat is niet dat in je hoofd niet. Die man niet langs ik kon lachen, hij lacht. Ja, kijk hier, dat is het. Wij kennen het, net van Omi. Hij zit dood. Hij is mijn kleinkind. En zou je ook op zijn verjaardag? Dat is al wat ik gehad heb. Wat is van met jojo's? En jojo's en Baja. Als niks van met jojo's, nou, jouw bek. Maar hoe zie je dat voor jouw vrouw? Dat is nog niet nodig om dat te zeggen. En? Nee, maar zie je niet dat voor een vrouw niet. Hij. Je zou alle twee schuldig is zo? Voor je vrouw een feit te wees? Ik zie hem. Ik praat. Ja, de schuldig geen man, want ik hoef te zien naar jojo, of ik weet niet wat zien wat die jojo fout is niet, en die vrouw een feit is. Hij is een klein beetje. Ik kan niet aan mijn spelen. Ach nee, fuck. Maar zie niet dat in je hoofd niet. Jammer. Wat? Hoe kom je dan zo klein rikkie? Nou, allemaal is geboren met dit niet. Ik. Kijk, ik is geboren zonder ina. Je plan mij niet in die leven niet. Kijk, ik kan alles doen wat een normale man doen. Nee. Ik zo niet. Jullie al twee, als kak. Jullie hebben de verkeerde perspectief in de leven. niet meer bro. Laat me school niet ook ooit al. Je praat niet zo in je hoofd niet, oké? Het zou je dan Messi bij me, wat ga je dan maken? Kijk hier. Oké, wacht. Ik ga net wat zeggen. Nee, hou je bek, ik praat slecht. Sorry, maar ik wil nog altijd in een hoorhuis werken. Dat bij kantoor hier. Oké, dit gebeurt wat ik zeg. Hoe mag ik niet aan werken? Want jij is niet mooi genoeg niet. Je moet... Ik heeft de degree, ik studeer ervoor, alles. Ja, het was... Nee, jij is niet moe genoeg niet. Ik is. Hey. Ik is niet goed. Al van hoeveel jaren? Bij vrienden, allemaal, ik is goed. Ga jij, zoals mijn broer zegt, kak. Je kan niet weten, je is een nijvrouw. Ik denk iets. Oké, moet niet luisteren wat hij zegt niet. Je man Moet is... niet luisteren wat hij zegt niet, alsjeblieft. Je man is recht. Ja, het is. Ik wil ook zeggen, hij zei, kom, maar je cijfer aan.